Na 2 romme-oewwinnings op regio-selecties treft SC Heerenveen met de Graafschap de eerste echt serieuze chinstonder in de tarrieding op het nieuwe seizoen. De wedstrijd wordt spelen in Akkerum vanwege het 100-jarig bestaan van de club. En dit is al gelijk na 3 minuten de 1-0 van Dylan Vente. Eerste komst van de wedstrijd en het is gelijk raak. Er wordt 2 keer een helte voetballen van 60 minuten. En in de tweede helte staan er dan 2 totaal andere teams in het veld. En benammen in het eerste jaloeren had de Graafschap net een heel soort in te brengen. Dit is het schot van Trenskov en de rebound is van Ringo Meerveld. En de middenvelder zorgt voor de 2-0. De eerste onwinst van Heerenveen is echt bekend maken. De Franse linksback Darling Blady. En Blady had in het verleden een aantal jaren voetballen met Maxence Rivera. En dit is die Rivera. Together voetbalden ze bij Saint-Étienne. En Rivera zorgt voor de 3-0. De Graafschap, toch de noemer fjouwer van de KKD van het oude seizoen. Tot dan wat waarom. Het schot op de peel van Benjamin Mambo en Denzel Eiken met de kopbal. En hij docht wat waarom voor de Graafschap. Maar dan weer Heerenveen. Krijgt voor het skoft. Is dit weer Maxence Rivera. Maar de individuele actie gaat al wel heel makkelijk uit de knibbel van Mark Pabay. En de skierzochter kan niet oostwan dan een strafschop Jan. En de man achter de bal is dan Dylan Vente. En hij scoort zijn tweede doelpunt van de joen en bepaalt de resttoon op Fjouwerien. De Graafschap met de nieuwe trainer Thomas Duivenvoorde. Hij is de opvolger van Marinus Dijkhuizen. En Duivenvoorde is een orde bekende. Hij wie om trainer van Quick Boys doet Heerenveen uitskekelen waard. Peri Verlien in het bekertoernooi. Maar daar komt Heerenveen weer. Maar eerst nog een redding en dan het doelpunt van Esser Gürbüz. Ik zei het al, in de tweede helft een totaal nij Heerenveen. Maar dit is de Graafschap met Milan Smits. Had Romte om u te helien. En dan een prima redding van de reservedoelman Schreuder. Hij krijgt in deze wedstrijd de vakker Boppe Andries Noppert, die nog altijd transfervrij vot mooi. Dan weer Heerenveen met de facet en de prima kopbal van middenvelder Luc Brouwers. Zij zien. De Graafschap, wie de oefencampagne nog knap uitzet met een 2-1 oerwinning op FC Utrecht. Maar komt er in deze oefenwedstrijd in Akkerum net on te pas. Brouwde, ik weet waarom. Dit is trouwens een heerlijke paas van Esser Gürbüz. En het eindstation, de Belg, Luca Ooyen. Mooiste doelpunt van de joen. Het is de zoon van Luca Ooyen. Maar dan het slotakkoord. En dat komt van de Graafschap. Het doelpunt is van Fedde de Jong en hij bepaalt de eindstoon op zo'n 2. Prima oefening van de ploeg van trainer Robin Veldman. Komende vrijdag dan komt Heerenveen alweer in actie. En dan wordt er voetballen in het Belgische Roeselare. Tjinstonder is dan Club Brugge.